Het reinigen van anti-slipvloeren en sanitaire ruimtes brengt soms de nodige problemen met zich mee. En vandaag gaan we laten zien hoe we dat met de Excenter-methode aanpakken. Bij de grootste voetbalvereniging van Zeeland, Zeelandia Middelburg. Hier in de kleedkamer hebben we te maken met de anti-sliptegel met een grove structuur. Door de korte beweging van 7 mm en de 2850 toeren per minuut van de machine in combinatie met de Excenter Firepad komen we goed in de voegen en structuur van deze tegel. In de meeste gevallen werken we zonder gebruik van chemie, dus ik heb hier gekozen om alleen water te gebruiken. Hier in deze doucheruimte ligt de anti-sliptegel met behoorlijk veel kalkaanslag. En om dit probleem op te lossen gebruik ik de Excenter 5535, de Firepad en een hele krachtige ontkalker, de Excenter A1. De Excenter A1 is speciaal ontwikkeld voor de echte professional. Hij is gedoseerd tussen 10 en 20%. Doordat we extra gewicht op de machine plaatsen, halen we een optimaal resultaat. Zo, we hebben het gewenste resultaat behaald. Wilt u dit nou testen op locatie of wilt u meer informatie? Ga dan naar www.excenter.com. Zien we snel!